Wij zijn Bas en Bianca en hebben zelf een brandweerbus omgebouwd tot camper. We vinden het bouwen zo leuk dat we het grootser gaan aanpakken. Een Fiat Ducato met veel comfort. In een eerdere aflevering kon je zien hoe we begonnen met het bouwen van de douche. De wanden, de afvoerbak en de afvoer zijn geïnstalleerd. Ook hebben we een hele leuke uitsparing in de muur voor de douchespulletjes. In deze aflevering gaan we de douche afmaken en we zijn heel enthousiast over de PVC-tegels. We hebben super veel zin in vandaag, want we gaan verder met het bouwen van de douche. En we hebben een aantal besluiten gemaakt hoe we hem willen hebben. En we hebben er heel veel vertrouwen in dat het super mooi gaat worden. Dus kijk verder en je ziet het eindresultaat. Als je het hier trouwens ziet, Brutus heeft een broertje erbij gekregen in de loods. Tom en Margot met een Mercedes 409. Dus, maar we gaan verder met de douche. Hier zien we al een deel liggen. Dit wordt de voorkant van de douche. Dit is allemaal Bianca haar idee, dat kan ik niet bedenken. Dus die had dat ergens anders ook gezien en die vond het super mooi. Dus dit wordt de voorkant. Nou, zijn we dan. Even een lampje aanzetten. We gaan dus de binnenkant van de douche nu als eerst met deze kimband behandelen. Dat is voor in de hoeken. Dat is een soort van band en die plak je hier erop. En dat gaat Bianca allemaal vandaag doen. Dus daar hebben we heel veel zin in. En de voorkant van de douche kan er dus op. Dat wordt ook mega tof. Een doucherolgordijn gaan we misschien doen of we gaan een douchedeur bouwen. Daar zijn we nog niet helemaal over uit. Het wordt in ieder geval fantastisch. Er komen dus tegels hier. Nee, tegels komen op de achterste wand van plastic, PVC. En we gaan op de zijwanden gaan we het trespa doen. Ben je er klaar voor? Bijna. Bijna. Grote verantwoordelijkheid heb je. Dat kan ik aan. Kan je dat aan, heel goed. Oh ja. Kijk nou. Hij is cool. Welkom in onze mooie oranje cabine. In ons paleis, nu wordt het echt een paleis. We ja, daar komt je zetel. Daar komt mijn zetel, ja. Nou, denk je misschien bij jezelf, waarom hebben ze het nou in tweeën gedaan? Omdat hier natuurlijk nu gewoon deze dikke lijn daar loopt. Er komt hier dus nog een plank bovenop. Die gaat precies in dezelfde vorm komen als deze. En daar maken we mooie groefjes in. Dus voor de afwerking wordt het super nice. Ik had deze plank gewoon nog. Dus ja, ik heb die gebruikt. En dan zie je zo meteen helemaal niks meer van. En aan de binnenkant wordt het dus nu taak om alles helemaal dicht te maken. We maken hier nog een mooi frontje aan de voorkant. En dan helemaal waterdicht maken. En dan kunnen de trespa en de tegels kunnen er dan tegenaan. En dan wordt de kraan. Heb je al een kraan bedacht? Twijfel nog. Of goud of zwart. Oeh, ja. Belangrijke keuze. Belangrijke keuze inderdaad. Welke keuze jij wil. Ja. Jij wil sowieso zwart. Ik ben eerder van zwart, ja. Ik heb het nog wel vaker fout. Meest krijg je geen gelijk. Zo hebben we ook... Ik ga het hier even laten zien. Ik moet wel de sleutels meenemen. Zo hebben we ook bij Brutus op een gegeven moment een keer iets gedaan. En dat was Bianca haar idee. En daar stond ik niet helemaal achter. Maar ja, het was wel heel mooi geworden. Ik moet die design dingetjes, die moet ik gewoon lekker aan Bianca overlaten. Pak even de sleutel.
zaterdag zijn onze buren altijd lekker muziek maken. Zo, hebben we hier dus de keuken van Brutus. En daar heb je dus die groefjes in aan de voorkant. En ja, ik kon geen reden bedenken waarom ik dat wilde in het begin. Maar mijn maat Mitchell Wood Bailey op Instagram, die heeft het gemaakt. En het ziet er heel nice uit. En zo wordt dus ook de voorkant van de douche. Ik zie hem al helemaal staan. De beste klusleraar van Leiden gaat mij uitleggen wat ik zo meteen ga doen. Ik heb het ook maar gepikt van YouTube. Hoor. Tell me. Ik heb het gewoon gepikt van YouTube. Nee, het plan is dus om... We hebben de hoeken nu net gekit met lijm. En dat is dus nu extra ter versteviging. Dan gaan we het afplakken met schilderstape. En deze doen we eronder. Dit is de folie van de... Van de tray tapen we het helemaal af. Dan gaan we daarna gaan we met de Mapic Gum verf gaan we er overheen. Dan is alles nat in de hoeken. Dan doe je de kimband erin. En als die kimband er dan in ligt, dan gaan we nog een keer met de Mapic Gum verf, of hoe heet het, gaan we er nog een keer overheen. En dat moet je dan 2 uur laten uitharden. Ja? Alrighty. Alrighty. Klinkt alsof ik dat kan. Lekker. Nog roeren of zo? Ik weet het niet. Ik kan het toch voor de zekerheid doen? Ja, ik kan wel even roeren. Moeten we alleen de randen daarmee doen of heel de muur? Heel de muur, maar we beginnen met de randen alleen. En dan even iets dikkere laag dan de stroken die we gaan gebruiken. Dus Oké, dit kan ik. Dit kan jij, hè? Dan... Mooi klusje voor mij. Yes, kimbanden. Kimbanden. Bianca, de perfectionisme nam even de overhand. Dus het moest allemaal heel netjes. Dus we hebben nu heel netjes de kimband, de eerste laag. Dat hoeft helemaal niet. Want hierop gaat de band en dan daar overheen wordt weer geverfd. Maar het ziet er wel strak uit hoor, schat. Het ziet er verdorie strak uit. Hupsakee, lekker erop kwakken. Het ziet er lekker uit, schat. Een tweede laag. Wat ben je aan het doen? Shit. Ja, we gaan eens even kijken. En ik zie wel een beetje je contouren, maar heel minimaal. Ben je nog wat? Ja, dat moeten we niet hebben, hè? Wel voorzichtig daarmee. Netjes. En als die helemaal opgerold is, is die nu helemaal... Dan zie je hem niet meer daarboven. Top. Zijn we het nou gelijk eens? Gelijk eens. Jeetje. Als je één groef maakt,
dan heb je dus het gezicht van twee latjes. Oh, er zit precies zeg maar één... Ja, als er dan één groef komt, is het natuurlijk hier een latje, daar een latje, soort van. En komt dat dan mooi uit met de plint op de zijkant, op de rand? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat dit... Ja, als ik het zo film, zo van heel dichtbij lijkt het heel breed, maar... Het is echt wel mooi. Nee, dit is perfect. Het moet echt niet smaller, dit is perfect. Dit is perfect, hè? Ja, dit wil ik. Top. Gaan we 9 doen? Jij ook? 9 it is. Top. We hebben de tijd. Ik ga vandaag de plafond in de douche bouwen en dat ga ik doen omdat we de tegels erna erin willen zetten. Dus de plafond moet er nu echt in. En ik had daar eigenlijk nog niet heel erg over nagedacht. Dus ik heb hier twee platen van 3,6 mm dik. Dus ik hoop dat die genoeg kunnen buigen. Je ziet ze hier. Het is niet zo heel dik. Dus, maar als je het zo ziet, weet ik niet of ze die... Misschien dat als ik het nat maak, dat ze dan wel genoeg buigen om dan deze bolling die je hier hebt. Die bolling daar. Want ik wil hem dan, zeg maar, dat hij zo rondloopt hier. En dan door plat op het dak. Of onder het dak. Hopelijk haalt hij dat, maar ik denk dat hij net te stijf is om dat te doen als hij droog is. Dus ik denk dat ik ze nat spuit en dat het dan moet lukken. Ik vraag me af of dit gaat werken. Hoppa. Gisteren, voordat we weggingen, hebben we de boog hebben we in de plamuur gezet. Polyesterplamuur. Dus het ziet er nu nog een beetje ruw uit. Dat gaan we dan nu opschuren. En dan wordt dat helemaal glad. Ook hebben we het dakje in de plamuur gezet. Daar liep een naad. Dus, en alle schroeven weggewerkt.
Dan kan het nu even opgescheurd worden en dan gaan we het daarna in de verf zetten. Keuzes. Keuzestress. Bas is normaal altijd voor zwart. Dat is altijd zijn keuze. De enige eis bij het interieur is altijd van oké, ik wil een zwarte kraan. Dus de kraan wordt zwart, de koelkast is zwart en de douche wordt zwart. En nu was ik dus helemaal van overtuigd van oké, dit randje gaat zwart worden. En nu is Bas voor wit. En nu twijfel ik. Want het wordt dan zeg maar gewoon dit randje. Ja. En het balkje hier tussen, dat is het enige wat zwart wordt. Of wordt dit ook? Nee, dat niet. Die groefjes niet. Nee. Ja, dus we weten het nog niet. Je gaat het zo meteen zien. Dus we willen wel graag weten wat jij zou kiezen. Zou je voor wit gaan of voor zwart gaan? Ja. Oké, spannend moment. De eerste tegels gaan erin. We hebben besloten de tegels zo te doen in de lengte. Want liefst hadden we hem in de breedte gedaan. Maar ja, het moet toch echt in de lengte, want anders komt het niet mooi uit. Ik zal even laten zien waarom. Kijk, nu staat hij in de lengte. Hier. Als je hem in de breedte doet, dan komt hij zo. Dan hou je dus daar een klein stukje over en dan valt het bij deze muur nog wel mee, maar deze is korter en dan heb je hem dus zo. Ja, dan heb je elke keer een heel kort stukje, dat is gewoon niet zo heel mooi. Dus vandaar dat hij in de lengte gaat. We hebben besloten hem 2,5 tegels hoog te doen, dus komt er nog eentje boven. Dan kom je op 1,20 en dan nog een halve, dan kom je op 1,50. Vandaar die witte rand daar ook zo. Dan moet Bianca zo meteen nog wat verlagen. En dan komt hiernaast, komt dan een halve tegel en zo gaan we precies trapsgewijs zo naar boven. Niet schrikken. Heel veel. Plastic wel. Maar ik moet nog een keertje. Staat. Is heel strak wel. Ja toch? Nu al strak. Het muurtje is af. De achterwand is af. We zijn echt mega blij met de type tegels. Het lijkt net op tegels, maar het is PVC. Dus als je het optilt, dan schrik je ineens. Kijk. Dit is de tegel. Er zit gewoon een structuur in en alles en het voelt echt als een tegel, maar op het moment dat je het optilt, dan weegt het helemaal niks. Dus dat is ook wel ideaal voor een camper. Al het gewicht dan moet je ook maar meer meetillen en dat verbruikt ook weer brandstof. Dit is dus de uitsparing die we hebben gemaakt. En het grappige was, ik ben dus vorige keer ben ik wel 4 uur bezig geweest met deze omlijsting, want deze PVC afwerkstrip die brak elke keer ook, dus dan kon je hem weer opnieuw zagen. Dus ik denk dat ik wel zo'n 3 meter heb gebruikt voor alleen dit kleine stukje hier zo. En nou had ik gezegd dat we die zijwanden met trespa zouden doen, maar dat gaan we dus toch niet doen. We gaan het ook met tegels doen, want trespa was dan wel per vierkante meter goedkoper, maar je hebt zoveel snijverlies natuurlijk. Dat het voor ons niet voordeliger was en we vinden het mooier als gewoon alles met tegels dan is. Zo'n trespa plaat die komt bij 1,22 bij 2,50. En nou is ons muurtje, die zijkant, is de breedte is 63 centimeter. Dus dat redden we precies niet met 1,22 breed.
Dan kom je namelijk op 1,26 en ook nog een snijrand, dus je redt het niet om het uit één plaat te halen. Dus dan zou ons snijverlies zo groot zijn dat het eigenlijk niet uitmaakt qua vierkante meters de prijs. Ik hoop dat jullie het ook net zo mooi vinden als wij. Ik moet vandaag wel een beetje gaan opschieten, want het is al dinsdag en ik wil deze video donderdag online hebben. Dus dat wordt echt last minute werk. Maar ik ga even vandaag opschieten en dan hoop ik dat ik ook wel de kraan erin kan zetten. En dan kan ik mooi die video op donderdag posten. Dus we gaan even gas geven vandaag. We zijn er bijna. Dit wandje die is gedaan. En dan hebben we nog maar een paar PVC tegen ons over. En we moeten nog deze doen. Dus we gaan net niet redden uit twee pakken. Dus we kennen nog wel een derde pak. Maar dat is alleen voor het laatste kleine stukje dus. En ik heb dus nu langs alle randen hier heb ik een stukje overgelaten. Dan kan ik zo meteen met mijn favoriete machine. Kan ik dat mooi helemaal recht maken, precies gelijk aan die voorkant met de freesmachine. Het snijden van de tegels doe je eigenlijk het meest precies met een Stanley mes, maar ja, dan moet wel even wat kracht zetten wil je er doorheen kunnen, maar verder breekt het echt makkelijk. De freesmachine. Bianca wilde in eerste instantie niet dat ik hem zou kopen, maar ik zei wedden dat hij nog wel van pas komt. En ik denk dat ze alleen maar super blij is, want ik heb deze boog al helemaal met die freesmachine gedaan. Daardoor is die zo mooi rond. Dus als het aankomt op gereedschap kopen, lekker naar jezelf luisteren. Nou, moet eigenlijk het droog zijn, maar ik wil door. Dus ik ga hem goed vastzetten met lijmklemmen. En dan ga ik hem al gewoon helemaal op maat maken. Nou, dat was een succes. Beetje veel snippers komen eraf. Maar hij is nu wel schitterend rond. Oeh. En dan ga ik dit gewoon dicht plamuren. En dan eroverheen verven. En dan is het helemaal strak. En de kraan voor de douche is geworden een zwarte. Niet zo heel veel zin om in onze versgelegde tegels in onze douche dan gelijk een gaatje te gaan boren, twee zelfs. Maar ja, goed, je moet toch kunnen douchen. De douche die is af, super tof. En er zijn nog wel een paar finishing touches die moeten gebeuren. Maar ik denk dat je wel een goed idee krijgt.
je het randjes allemaal gedaan. We hebben voor wit gekozen. Toch uiteindelijk in de douchekraag, die is zwart geworden. We hadden wel even een probleempje met die aansluitingskoppelingen. Die waren namelijk niet diep genoeg. Dus ik heb even nieuwe gehaald. Want hij ging niet helemaal door de muur heen. Maar die man bij Toolstation die zei dat het wel vaker gebeurt, zoiets. De slang die moet nog even een beetje ontspannen. Gaan hangen. Vind ik nu niet zo heel mooi eruit zien nog. En verder moet er nog een lampje komen. En er moet hier een ventilatierooster komen. En we maken gebruik van de Maxfan en de Lux om te ontluchten hier. Omdat we toch een douchegordijn hier hebben hangen. En hier zo de ventilatierooster. En hij zit zo dichtbij dat ik denk dat het wel genoeg gaat ontluchten. Maar zo niet, dan zou hier nog iets van een ventilatie moeten komen. Hier hebben we de... Hoppa. Het water is nog niet aangesloten, maar dat gaat in de watersysteemvideo gaat dat aangesloten worden. Dus dan zie je ook hoe we die aansluiten, maar ook hoe de boiler en de keuken wordt aangesloten. En ook de grijs watertank en hoe we die dan automatisch kunnen legen. Dat is het idee. Ik ben in ieder geval mega tevreden met het eindresultaat. Het heeft iets meer gekost qua tijd en ook qua geld dan ik had bedacht. Ik had hier eigenlijk gewoon 3-4 dagen voor uitgerekend en een budget van 200 euro. Maar de tegels alleen al, die waren 180 euro. En de bad, wat is het, douchekraan. Volgens mij is het officieel een badkraan, maar we gebruiken hem als douche. Die was volgens mij al 50 euro. Nou ja, en dan al het hout eromheen, kit, de afvoerbak. Ja, dus het is een stuk duurder geworden. Volgens mij komen we eerder tegen de 600 euro aan. En ik denk dat we er zeker, nou... 2 weken mee bezig zijn geweest. Dus kleine vergissing, maar een keer gebeuren. Het resultaat is er niet minder om. Hopelijk. En hoop dat jij het ook tof vindt en hoe ik het heb gedaan en dat je er misschien wat van kan leren. Eén ding ook, en dat had ik ook van een maatje gehoord, de kimband. Als je die in de hoeken bevestigt. Oeh, nou zit ik met mijn vingers aan de kit. Kan ik zo meteen opnieuw doen. In de hoeken. Die moet je goed de hoeken induwen, want anders kom je echt niet lekker uit met de tegels. Dat was een kleine vergissing die ik al had gemaakt. Dus dat was heel lastig om ze mooi in de hoeken te krijgen. Dus als je dat zo doet, goed die kimband in de hoeken duwen, dan heb je geen probleem met je tegels. Verder, als je de video leuk vond, geef ons even een thumbs up en subscribe als je dat nog niet gedaan hebt. Dat zou super leuk zijn en dan zie ik je bij de volgende video. Thanks. Bye.